Barendrecht is op deze doordeweekse dinsdagavond afgereisd voor de derde wedstrijd in de topklasse om tegen Kozakken Boys te spelen op Sportpark de Zwaaier. Barendrecht had in de eerste wedstrijd uitstekend van de kampioen van vorig jaar een punt afsnoepte, uit in Spakenburg, en afgelopen zaterdag thuis tegen Capelle zijn tweede punt vergaarde. Vandaag zou de eerste overwinning dan maar eens moeten gaan komen, zouden we zeggen. Maar goed, Kozakken Boys is goed gestart in deze competitie. Met de gevaarlijke spits Arif die hier aan de bal. En die legt hem uitstekend klaar. En dat betekent een grote kans voor Kozakken Boys in het begin. Maar die wordt heel slecht ingeschoten. Daar komt Barendrecht goed weg. Dan na een half uur de overtreding op Christian Opschoor. Bob Vermunt neemt de vrije trap heel snel. Want hij ziet daar namelijk dat Christian Opschoor is weggelopen. De doelman komt uit, maar Opschoor die klopt hem uitstekend over de doelman heen van Kozakken Boys. Prachtig doelpunt. Barendrecht komt hier op 0-1. Een echte meevaller. En dat moet Barendrecht gaan zien vast te houden, of liever uit te bouwen. Maar het is Kozakken Boys wat ook wat wil. Hier een paas op Arif, maar die staat meters buitenspel. En Barendrecht dus geen probleem. Voor de rest gebeurde er weinig in die eerste helft. Waardoor Barendrecht eigenlijk makkelijk overruimend bleef met die 0-1. De tweede helft. Dan wordt een Kozakken Boys natuurlijk verwacht die zal gaan aanvallen. En Barendrecht dat met compact spel dat probeert op te vangen. Maar al heel snel in die tweede helft stuurt na een verdedigende fout. Laurens Visser stuurt daar Christian Opschoor opnieuw weg. Die probeert te stiften, dat lukt half. Maar meer dan voldoende, want het is gewoon 0-2. Christian Opschoor, die tegen zijn oude ploeg speelt, Kozakken Boys, scoort 2 maal en zet zijn oude ploeg op een achterstand. Die hopelijk niet meer te overbruggen is. Hoewel hier uit de tweede lijn geschoten kan worden, maar die bal gaat ruim naast. En dus geen probleem voor Mark Segers. Kozakken Boys gaat het dan met lange ballen proberen, omdat ze er niet doorkomen. Op Arif bijvoorbeeld, die even losgelaten is door Almeida. Maar die bal wordt uitstekend geblokt door Stanley Huissen. Dan even later, een corner. Voor Kozakken Boys. Oeh, daar gaat hij onderdoor. Maar die bal die eindigt op de paal. Daar heeft Barendrecht even mazzel in de tweede helft. Maar het blijft gewoon 0-2. Hier een scrimmage. Goed druk gemaakt in de verdediging. Goed uitverdedigd hier door Ivan Almeida. Die speelt daar Christian Opschoor aan. En die speelt in 1 keer door op Laurens Visser. En die kan alleen op de doelman af. Probeert hij meer uit te spelen en wordt daar onderuit gehaald. En dan staat maar 1 straf op. Een strafschop. En dan kan de scheidsrechter natuurlijk eigenlijk ook niets anders doen dan de rode kaart tonen aan doelman Mirko Bovo. En ja, die kan het veld verlaten. En dan kwam Barendrecht door tegen 10 man. En kunnen ze de 0-3 gaan aantekenen als Stanley Huissen de bal hier tegen de touwen weet te jassen. En dat doet hij. Hij schiet hem uitstekend binnen. 0-3. Ja, deze 3 punten moeten gewoon mee naar de Bongert. Dat kan eigenlijk niet meer weggegeven worden tegen 10 man. Dan vrij rap daarna. Een uitbal die wordt doorgekopt door Bob Vermunt. En die stuurt opnieuw Christian Opschoor weg. En die maakt hier gewoon zijn derde goal. En ja, dan is het toch een beetje zijn wedstrijd geworden tegen zijn oude ploeg. En ja, fantastisch gedaan Christian Opschoor. Dan probeert Kozakken Boys nog voor de eretreffer te gaan. Maar ook dat is ze niet gegund, want dan is altijd Mark Segers nog een staande weg. En dan is het vlak voor het einde. En dan komt daar de publiekswissel van Christian Opschoor. Christian Opschoor met 3 goals. Ik zou zeggen, scheidsrechter en Kozakken Boys, geef deze man de bal mee. Dan is er nog 1 of 2 minuten te spelen. Barendrecht valt dan aan. Niet overdreven enthousiast meer. De slot is 4-0 ook goed. Het is hier een monster die onderuit gehaald wordt. En die wordt onderuit gehaald door Kim Maldar. En die heeft al geel. Dus eigenlijk is dit een hele domme overtreding. 4-0 achter. Nog 2 minuten te spelen. Om dan met deze overtreding je tweede gele kaart te pakken. Want ja, dan moet je het veld ruimen. En dat is niet slim. De scheidsrechter die toont hier dan ook de rode kaart.
Ja, dan kon Barendrecht de laatste 2 minuten gewoon rustig uitspelen tegen 9 man. En die 3 punten gaan inderdaad gewoon mee naar de Bongert. En dan zal Barendrecht op een 5 punten gaan komen. Zie je Monster nog even de ingevallen Robin van Bellen inspeelt. Dan komt de bal terecht bij de ingevallen Jeremy Hansen. En dan maakt de scheidsrechter er echt een einde aan. Schuift Barendrecht op langzaam in de ranglijst naar de 5e plek. En is het uitstekend gedaan. Met de behalve overwinningen.